hey, nog niet zo heel lang geleden een keer geweest, hebben we op de stoep een enorm grappige onderweg opgenomen. En toen heel kort kwam de man van de kringloopwinkel hier aan het woord. En dat is me altijd bijgebleven. Het heel kort zijn verhaal gedaan, maar dat was wel een heel boeiend verhaal. En volgens mij zijn ze nog niet open, maar wat ik kan doen, is inderdaad aanbellen. Misschien hebben ze dan ook wat meer tijd en rust om het verhaal te doen. Er zou namelijk een... Hij schudt van nee. Maar misschien... Goedemorgen. Ja, eigenlijk heb ik heel weinig tijd. Ook geen 9 minuten. Nee, ik zit in een afspraak, dus Ja, wat jammer. als de volgende keer langskomt, heel erg, maar dan moest ik van tevoren even via de mail of zo gaan laten weten. Ja, maar dat doen we nooit. We komen altijd onverwacht. Oké, ja, sorry, ik zit in een bespreking nu. Dan gewoon fijn terug naar de bespreking. Ja. En dan proberen we het gewoon nog een keer. Is goed. Ja? Oké, Want dan dankjewel. had je de vorige keer een bijzonder verhaal. Ja, ja. En ik wil dich meer gelegenheid geven om dat verhaal nog een keer te doen. Ik heb helemaal goed. Ja? Dat spreken we af. Toppie. Dankjewel. Groetjes. Hoi. Goedendag. Hallo, Ook iemand die ook naar binnen? box is het toe. Ja, het is eigenlijk nog toe. Van één, godzomme. Ja, ja. Ja, kom ik extra. Kom gewinkelen. Nou, ik moet even kijken hè, of ik het vind voor de staakcaravan. De staakerven. Ja, ja. Je wordt net een man in dat busje. Ja, ik zag toch. Je zit goed bezig. Je ziet Tenminste, eens een keer in de echt. Als normaal op de televisie. fel tegen. Nee, veel Nee? best Oh, met. op hoor. Ja, nee, toch. Dat is leuk hè. Nee, ik kwam even. Ah, die vrouw is tenminste eerlijk. Ja, Ja, ja. dat bedoel ik. Nee, is veel best met, veel best met. Nee, voorzin, ik moet even naar binnen toe. Ja, maar Ja, ik heb hem één op pas nee, open ja, en dat we moet- hadden net gevraagd aan hem van of het goed kwam. Kost je niet naar binnen nu? Nee, want hij zat in een bespreking. Ja, dat moet ook. Moet ook, hè? Ik denk dat dat 's morgens duidt, voordat de Ja, openheid. ja, ja, ja. Maar wat heb je nu voor een staakerven? En we hebben Kakkeltje. een kakkeltje, een elektrisch. Ik heb een Siebercombine en een gaskachel, maar met de CO2 vind ik dat toch een beetje Ja. vervelend. Ik ga op Ja. de meter hangen en zo. Dan zeg ik tegen haar, van deze week wordt het een beetje fris. En ik denk bij beneden, weet je wat, ik ga een elektrische halen. En dan steek ik in de stroom met een thermostaat. En dan hebben we tenminste zich van beveiligd. Snap je? Dus dat is eigenlijk het hele... Maar ik ben een paar keer hier geweest en ik heb een paar dingen gekocht, kleine dingen. Oh ja? Leuke prijzen. Kijk. En nee, ik moet zeggen. Maar officieel ben ik ook niet van hier van Echa. Niet. Nee, ik kom eigenlijk van Meers. Van Meers. Meers. En wie komt ze dan in echt terecht? Nou, we zaten op een gegeven moment een huis wat we gehuurd hadden. Ja? Al binnen 30 jaar. En op een gegeven moment kwamen we erachter, via rechtsbijstand, dat we nog 5 jaar eraan vast zaten. Aha. Tot mijn 71ste. Dat vind ik erg lang. Met de huurpenningen van tegenwoordig. Ja. En toen heb ik dat laten ontbinden. Ja, en toen had ik nog een jaar de tijd voor de route te gaan. En we gaan in een camper. En dan zeg ik tegen Tony, we gaan in de camper wonen. En dan gaan we dan van ons werk nog doen wat we dan doen. Op de markt staan we ook met riefkeuken al binnen 40 jaar. Maar we hebben dus die wagens moeten wegdoen, 3 stuks. En één hebben we nog in verband met de corona. Dat is van ergens maar kunnen staan. Heb je er ook 2 van de 3 weggedaan in verband met de In corona? verband met de corona, want die stonden daar en die brachten niks op. En daar moest je stallingsgeld voor betalen? Betallingsgeld voor betalen en toestanden allemaal, en verzekeringen allemaal. Toen hebben we gezegd, we houden dus ene en dan gaan we in de camper wonen. En dan gaan we dus naar Jurken en dan gaan we uitvliegen. Dat is eigenlijk de bedoeling geweest allemaal. Wat met de wat? Maar het is allemaal anders gelopen. Dus je moet nu eigenlijk langer doorwerken als dat nog leven is. Ja, officieel waar, ja. De jurken ook. Nog Jurken. Dan hebben we het gehad. Maar je ziet er allebei nog veel doet. Ja, Dus... nou, we hebben toch al de nodige bagage al op de nek. Oh ja, Weet Ja, ik. ja. kwaaltjes en zo. Ja. Zwaar sokker en ze gaan allemaal. En nog gele space, laatst gescheurde jaar terug. Zweepslaag gehad. Onstabiel, dus het is allemaal... Maar voor de Zweepslaag gehad. Ja. Die bedgeheimen hoeven we niet te Nee, kennen, maar hè? dat is niet, geen badgeheim. Oh. Dat kan ik ook niet vertellen. Oké.
Maar een zweepslag dat is enorm pijnlijk, heb ik is me het- gehoord ja, te vertellen. ja, ja. Dat is net of ze dich van achter met een honkbalknuppel op de kuiten houden. Of met een zweep. Ja, of met een zweep. Met een honkbalknuppel is toch wel het gooie woord te vuur. Ja. Ja. Zodoende. Hé, maar 40 jaar, maar doet geen riefkook bakken? We hebben er ook in Venlo gestangen ook. Echt hoor? Ja, ja. Ik heb heel veel jaar op de Dr. Nolensplein in Venlo gestangen. Ah. En, Oh, dat vinden die Duitsers, Duitse... hè, die vinden dat lekker. Maar goed, we hebben nog hamburgers en frikadellen en zo gehad. En op een Sint-Joep staan vooral en een bek. Maar ja, het is allemaal... Riefkook met appelmoes. Ja, door ook, lekker. Ik heb zelfs nog op een Sint-Joep gestangen en toen kwam Geert Wilders bij mij. Steed op de foto en op de film. En die hadden een riefkook Hij had een paar gekocht. riefkeukje gekocht. Had hem ook zelf betaald? Nee. Want dat waren een hele aardige gozer. Ja. Maar qua betalen, dat is... Wie heeft het uiteindelijk betaald dan? Ik heb het er maar van niks gegeven. Oh! Ja, Kom. ja, ja. Ik zeg, ach, laat maar zitten. En hij had allemaal van die grote sponsoren. Al dan niet doet het buitenland, uit Amerika. Ja, ja. Maar een riefkook voor een kleine ondernemer kost er net vanaf. Kost er niet vanaf. Maar dan zag ik de jongen Bienboer van, betaalt stik eventjes. En dan zei hij van, nee, ik heb nog geen geld bij me. Ik zeg, ja, dan laat dat maar zitten, dan is het voor ons. Een paar jaar terug op Sint-Joep, hè. In Venlo hebben ze er een woord voor, hè? En? Toegeneid. Toegeneid. Ja, ja. En het is nog een, en het is nog ook wel een Venloese. Ja, dat weet ik. Maar die ook gelukkig, hè? Nou, Wist ik niet. ja, nee, ja, mijn mam is een echte Venloese. Oh. Maar ik ben getogen in Velde. Tegenwoordig is dat ook onderdeel van Groot Venlo, hè? Ja. Dus, en ik woon nog wel in Groot Venlo. Oh, cool. Dus, maar om mezelf nou in de Venlo neer te nemen, nee. Ja, ik kom Nee. lekker nog bij het Beer. Daar, weet ze wel, weet dat Beercentrale, daar wat ze hebben daar. Dat Limburgs Beer toen. In Venlo? Nee, daar in Arsen. Of bij de HJ, zonder het... Dat grote ja. bedrijf wat daar is. dat grote bedrijf wordt de naam even niet van nemen. Nee, daar veel. En wat gaat je door doen Dan dan? ga ik altijd beer laaien. Maar ik zit ook op de vrachtwagen. Ah, En verdoont af en toe door nog wel een schat. oké. Dus. Ja, want we zien ook in de coronatijd zien er heel veel mensen heel creatief geworden Ja, met ja, andere dingen en zo. Dus dan rijdt G op de vrachtwagen. Af en toe is het En wat doet G? Ik werk 39 jaar in bejaardenhuizen geleden. Fulltime. De naam van dat bejaardenhuis Maar mag je ik ook wel niet. even nemen. Oh ja? Zuiderland. Zuiderland. En, maar daar heb je natuurlijk ook te maken gehad met corona en... Tuurlijk, met die oudjes. Ja, was zielig. Ja, ja. Het ergste vond ik dat ze geen bezoek mochten hebben Ja. en die dingen allemaal. En aan de raam, weet ze, geen Ja. contacten. Dat was wel... Van dat heftig. etalagebezoek, dat ze Ja. met een raam ertussen nog Ja. elkaar koes. Nu is het gelukkig wel maar normaal en houden ze er wel in de slijp die wat jou dat ze langs loopt. Ja, ze zijn wel even dicht. Wie houdt dan weer op de vat? Die oude mich. Ja, dat is echt leuk. Nu zijn ze echt wel even tegen en ja. Ze zitten als met bijna van een rolstoel. Het zijn Ja. schatten, die genieten en die zijn zo vrolijk en ja, mogen zich minder in een voorbeeld dan Ja. Maar wie mooi is dat als ze zus, dat die oudjes, dat die het heel zwaar hebben gehad en dat die dan toch weer terugstuiteren. Ja. Nou, Ja. Dat is heel leuk. god, 39 jaar. 39 jaar werkt zich dan bij Zuiderland. Ja. 40 jaar Riefkeuk. Mhm. 45 jaar getrouwd. Maar jongen, ik heb Hoeveel? 45, ik heb een bagage. Wat een Ik bagage. heb een bagage. Echt. Ja, jong, goede tijden en slechte jong. tijden. Ja, ja, joh. Ja, dat is gewoon zo. hè. Vallen en opstaan. Ja, ja. Dat is gewoon tuurlijk. Maar ja, nu goed, nu zijn we aan de laatste ronde bezig. De laatste ronde. Ja. Nou, dat klinkt heel Ja, gewichtig. ja, maar ja, dat is Nou. toch vingig. Nee, daar hangen we minimaal nog 30 aan was. Minimaal. Kijk, Nee. hey, hallo. en waar heb je de staakerven staan dan? Je hebt er een, weet het alweer? Marensheen. Marensheen. Ja, dat komt voor af en toe, weet ze wel zo. Als hoe, dat is een, Ja. een weekendplek. Ja, Voorlopig. Ja, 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 ja. vakantieperiodes. Ja. En waar is dat maar? Is dat hier vlakbij? Dat is hier vlakbij, ja, in Ech. Oké. Als ze de Rijkswegen oversteks. Oh, wacht, is dat een heel stuk door en dan links? Door aan de Ja. linkse Ah, kant. ja, ja, ja. Prachtige mooie camping. Precies zo'n glijbaan. en zo'n Glijbaan en al. Vriendelijke lu. Echt fatsoenlijk, moet ik dat zeggen. Ja, Al van de glijbaan geweest? Ja, ja. Nee, glijbaan nog niet. Dat ook ik niet. kwam met kleed op. Zie je waar, met de Ja. kreeg. Ah! Ja, ja. Maar nu moeten we weer eens gaan opstappen.
Want voor lullen veel te veel. En de neer zal achterhoede gaan. Dus hij tegen dich natuurlijk van knik, knik, knik. We moeten weg, dadelijk riezen plat. Ik vind het wel leuk dat we nou even een preutje gemaakt hebben. Want je kon net aan het begin zo vrolijk zwaaiend Maar ik voorbij. zeg je toch, heb ze zich. Stond niet onder, toen we weer naar binnen Ik zeg moeten stond, zijn. dan gaan we naar binnen. Tot slot, tot Ja, slot. tot slot. Want dat wil ik toch nog wel heel graag even weten. Ja, vertel. Wat is, je hebt 40 jaar ervaring, wat is het geheim van een goede riefkook? Met Of liefde moet ik bakken. dat aan Tony vragen? Met liefde bakken. Met liefde bakken. Er zitten geen Gooi geheimen in olie. ingrediënten in. Gooi in olie. En zo heet mogelijk. Kijk. Wat ze thuis moesten gaan doen en dat plus in dat koek.